Thank you. Let's open with a word of prayer. Laten we beginnen met gebed. Dear Lord, we thank you Lieve that God, we we're able danken to u gather here in freedom on your holy Sabbath. dat we hier in vrijheid bij elkaar kunnen komen op deze heilige Sabbat. We hope that you feel like you want to join us. We hopen dat u ons ook graag wilt nabij zijn vandaag. That you would prefer to be with us than anywhere else. Dat u graag bij ons bent, meer dan bij iemand We want anders. to welcome you We willen u welkom heten into our hearts in ons hart and our minds. en in onze gedachten. We thank you En we danken u, that even though we cannot see, ook al kunnen we u niet there are zien, holy angels here with us dat er ook heilige engelen bij ons aanwezig who are zijn, interested in what we say and what we think. die geïnteresseerd zijn in wat wij zeggen en wat we denken. For all these blessings, I thank you. Voor al deze zegeningen danken we u. In Jesus' name. In Jezus' naam. Amen. So we've been speaking about organization. We hebben het over organisatie gehad. And we began our story. En we begonnen ons verhaal. I think we said somewhere around 94, 96. We begonnen ons 1994, verhaal, 96. we begonnen ons verhaal in 1994, And we've 1996. come all the way up to 2019. En we zijn tot 2019 gekomen. So in 2018, 19, In 2018 en 19 we had ordained several people hebben we een aantal mensen as either elders or Bible workers. zijn ouderling geworden of bijbelwerkers There are a geworden. couple people that we missed. Er zijn nog een aantal mensen die we I just want to missen. acknowledge them. En ik wil hen daaraan Unless toevoegen. anybody else remembered some more names. Tenzij nog andere mensen daaraan namen aan toe kunnen voegen. So one was Wesley En we hebben nog een naam. Wesley from Brazil. van Brazilië. And I think that was 19. Ik denk dat dat 2019 was. And also in 19 was Gabriel. En Gabriel in 2019. Some of these people, Een aantal van deze mensen they were ordained into their roles werden gewijd, ingezegend after in, they had been working in that role or fulfilling it for some time before. werden gewijd en ingezegend in een bepaalde rol. Maar die rol die vervulden ze al voor die tijd. For others, Voor anderen the ordination and the beginning of their ministry was at the same time. Voor anderen was het zo dat de inzegening en het begin van hun werk op hetzelfde For moment example- plaatsvond. Bijvoorbeeld, Elder 𝗂𝗃𝗄𝗃, ouderling 𝗂𝗃𝗃𝗄𝗃, she began her work as an elder from the beginning of her ordination. begon haar werk als ouderling vanaf het moment dat ze werd ingezegend. But someone like Wesley or Gabriel, they were already in the role of elders before they were ordained. En mensen zoals een Wesley of een Gabriel fungeerden al in een rol als ouderling voor hun inzegening. And I've changed the date for Elder Manjit to 19 because we had the date wrong. I had the date wrong. En ik heb de naam van, of de datum van ouderling Manjit veranderd, want die hadden we fout op het bord staan. I've put 19 here. Someone said it's 18, but I'm going to leave 19 at the moment until someone else corrects me. Ik heb nu 2019 hier neergezet. Iemand suggereert dat het 2018 is.
Tenzij iemand me anders me ook nog corrigeert, laat ik het even tot nu toe nog even staan. We've discussed all of these people and this history. We hebben deze mensen nu besproken, deze geschiedenis die daar. We're here in France together. En we zijn nu hier samen in Frankrijk. So I'm running all of this through a thread of the French connection, the French world. En ik heb dit alles nu besproken als een soort rode draad, leidend naar de Franse ministry in de Franse wereld. So I'm not trying to suggest when we discuss this subject about personal qualifications or being led by God. We hebben het ook eerder gehad over hoe je mensen selecteert, of ze door God geleid zijn of dat je selecteert op persoonlijke I'm not kwalificaties. trying to suggest that this is only referring to two individuals. Ik zeg niet dat dit leidt, dat dit These are repeating naar twee patterns. individuen leidt. Dit zijn twee patronen. This is an experience that we see happening in many dynamics, many ministries. Dit is een dynamiek die we in veel verschillende, in veel ministries, Happens zien. often in families. of zelfs in families. And if I was to say this happens in families, En als ik zeg dat dit in families gebeurt, what model do you call that? wat voor model? Hoe noem je zo'n model? Hoe noem je Nepotism, dat dan? someone said. Iemand zei nepotisme. I was thinking Ik dacht eerder patriarchy. aan patriarchaat. Almost all families run on a patriarchal system. Bijna alle systemen, alle families fungeren op een patriarchaal systeem. Because Waarom is dat? we are all brought up Omdat we allemaal zo zijn opgevoed. to believe Zijn opgevoed om te that the geloven leader of the household, dat de leider van het hoofd van het gezin, that role is dependent upon what? dat die functie afhankelijk is Personal van qualification een persoonlijke kwalificaties, or ordained by God. of dat die We gewijd all is door know the God. answer to that. We weten allemaal het antwoord op die vraag. Men, the Mannen heads of the household, zijn het hoofd van het gezin, based upon what? gebaseerd op wat? Their capability Hun or God's will? kwaliteiten of Gods wil? We know it's this one, We weten dat het deze is and we know it's wrong. en we weten dat het verkeerd is. Even in a family that runs on patriarchy, Zelfs een familie die fungeert op dat systeem, they know ze weten if the wife, als de if vrouw, it's a heterosexual marriage, als het gaat om een heteroseksueel that if she's koppel, better qualified, dat als zij some roles, some jobs from the betere husband, kwaliteiten heeft, betere kwaliteiten dan haar echtgenoot, because families won't function well in this patriarchal model if it's run properly that way. we weten dan dat families niet op een goede manier functioneren. So that's just one example. Dat is één voorbeeld. This struggle that's happening in 𝗂𝗓𝐺𝐶 that we spoke about Dat dit was een strijd of een struggle die touches all of your lives. binnen de Franse ministry gaande was. En dat had een invloed op velen van jullie. Fight against. En dat is iets wat we in onze eigen families ook Now in the last presentation, mee te maken hebben. In onze laatste presentatie, we have these 4 people. toen ik deze 4 mensen I haven't written the aanwees. 4th one. It's USA. Ik heb de 4e niet opgeschreven, dat is Amerika. And I said that they would choose people underneath them based upon a certain criteria. En dat deze mensen onder zich zouden selecteren gebaseerd op Their deze belief criteria. system, Hun geloofssysteem, worldview. hun wereldbeeld. It's either that they believe in some kind of spiritual experience or some human experience. Het is een soort, of ze selecteren op een geestelijke ervaring of op een kwalitatieve ervaring. En ik heb gevraagd, One I asked first, but I asked 2. ik heb 2 vragen gesteld. Ik weet niet meer wat ik als eerst vroeg. Is it good or bad
Is het goed of And verkeerd? which one did I follow? En welke methode gebruik ik? From this perspective that we're just talking about now, Dit perspectief waar we het nu net over hebben, you can see where the movement is headed. dan kan je zien waar de A radical beweging feminist organization mee bezig is. Een radicaal feministische based upon organisatie equality die gebaseerd is op gelijkheid, cannot use this model kan dit model niet gebruiken. that people rise up Dat mensen opstaan based upon some experience or some message that they have. gebaseerd op een ervaring, op een boodschap die zij It hebben. has to be based upon different criteria. Het moet gebaseerd zijn op andere criteria. You just compare and contrast with patriarchy. We vergelijken en contrasteren Or met het matriarchy. patriarchaat of matriarchaat. So I hope that's clarified this issue, Ik hoop dat dat iets polarized meer it in your minds, duidelijk is geworden. that it's not just really my agenda, Het is niet zo dat het mijn agenda is, my preference. mijn voorkeur. It's the right thing to do. Het is het juiste om te doen. And this should make us reevaluate En dat zou ons opnieuw how we moeten... interact with one another. We zouden opnieuw moeten bedenken hoe One of we the met ones that I elkaar think is omgaan. at least relatively important, if not one of the most important things. Het is tenminste erg belangrijk, Is how misschien we wel bring up een van de belangrijkste dingen. En dat Because gaat most over of us hoe voed je kinderen op. bring up children in this way, Want de meeste van ons voeden kinderen op deze manier op. with some kind of ideology or theology, Met een bepaalde ideologie of een bepaalde theologie. as opposed to bringing up children In plaats van kinderen op te voeden who are trained to be good humans. die getraind worden om goede mensen te zijn. It's a dangerous way to bring up children this way, Het is een gevaarlijke manier om kinderen op deze manier op te voeden. because it inculcates a patriarchal mindset in them. Omdat ze daarmee een patriarchaal manier van denken creëren. Because we all know or should know, Want we weten allemaal, we zouden moeten patriarchy is weten, more than just men suppressing women's rights. het patriarchaat is meer dan alleen mannen die de rechten van vrouwen onderdrukken. It's much more insidious than that. Het is veel genieper dan dat. During lunch, Tijdens de lunch, just before this meeting, voor deze bijeenkomst, someone, a friend of mine, sent me an interesting fact. deelde een vriend van mij deelde een interessant feitje. They said, it's interesting you're doing this presentation Het is interessant, on organization today. het is interessant dat je deze presentatie over organisatie doet vandaag. Why? Has anybody Iemand enig idee waarom? thoughts? Waarom dat interessant is? So 𝗂𝗏 knows. When? So we'll go to the year first. So we're in the year 2020. In And we're in the 2020, month December. in december, And you know what the date is? 30, 30th. 30 december 2020. It's to the very day. Het is op that precies we're dezelfde talking about dag the same subject 3 years on. dat we over precies hetzelfde onderwerp praten, 3 jaar geleden. That was nice. Ik vond dat wel interessant, And of wel this is the German camp een mooi meeting feitje. Het was tijdens een Duitse campmeeting by the title of met de titel Ropes. Hold on to the ropes. Yes, good. Ropes. I only said that because Tamina's with us, whose camp meeting that was. Ik zeg dat alleen omdat Tamina hier nu is en het was Tamina's campmeeting. And if you're so inclined, if you're inclined to think this way, it can't be a coincidence that she's here today. En het kan haast
misschien wel geen toeval zijn dat zij dan hier ook met ons is vandaag. I think it's the first time you've come, at least for a long time, to a French CAT meeting. It's on this day, on this subject. En het is voor het eerst dat ze op een CAT-meeting in Frankrijk is, op deze dag, met dit onderwerp. Okay, so we're in 2019. I'm having a discussion with 𝘂𝗍𝗻. Dus ik heb een gesprek met 𝘂𝗍𝗻. In 2019, I'm having a discussion with you. In 2019 heb ik een gesprek met 𝘂𝗍𝗻. And to try to inspire her about her work, her role. En in een poging haar te inspireren aan het werk te gaan, using this methodology here, zonder deze methode te gebruiken, this God-ordained one, deze door God geleide methode, is the study of 30 years of preparation. is deze studie van 30 jaar voorbereiding. LGC still fully functioning. 𝗂𝗃𝗃, de Franse ministerie, de oude Franse ministerie, functioneert nog volledig op dat moment. Does GC dissolve? Hoe lang duurt het vanaf dat moment tot het moment dat 𝗂𝗃𝗃 ophoudt te bestaan of uit elkaar valt? So it takes 2 years from this point. En 2 jaar vanaf dat punt. I'm not saying anything special happens in 19 with respect to LGC. In 2019 is er niet iets bijzonders wat gebeurt met betrekking tot 𝗂𝗃𝗃. I don't want to get too personal. Ik wil ook niet te persoonlijk worden. But I will. Maar dat doe ik toch. There are 2 issues that they're struggling with. Er zijn 2 problemen waar ze mee te maken hebben. Not all of them. Niet allemaal. Do you know what the 2 issues are? Weet je wat de 2 problemen zijn? It's in 19. Het is in 2019. It's LGBTQ rights. LHBT, de LHBT-rechten. And what else? En wat nog meer? I'm going to put it women's rights. En ik zeg vrouwenrechten. And those things happen back to back. En deze 2 onderwerpen volgden elkaar op. Het interessante eraan is, voor mij persoonlijk, is that God cares so much for each of us. Dat God zoveel van ons houdt, en ieder van ons individueel, dat deze 2 thema's, both of those incidents, dat deze 2 incidenten, they don't pass without some kind of acknowledgement. Dat deze gebeuren niet zonder. So the person is aware that they're failing in real time. De persoon die het aangaat realiseert zich dat er iets misgaat. Were at both of these events. En velen van jullie waren aanwezig op die samenkomsten. Wanneer dat gebeurde. One happened in France and one happened in Germany. Eentje vond plaats in Frankrijk en de andere in Duitsland. So, I'm not saying this to accuse anybody. Ik ben hier niet om mensen te beschuldigen. But what I want us to see. Maar wat ik wil dat we zien. There are these repeating patterns, these cycles. Er zijn deze herhalende patronen. And if it's happening to people that you know. En als het gebeurt met mensen die je kent. It's happening to you. Dan gebeurt dat ook met u. You can't escape your destiny. Je kunt je lot niet. On these lines, on these dates. Je kunt je lot niet ontlopen, want je lot staat op deze lijnen geschreven. And you might be a tiny blip in 19 or in 18. En misschien in 2019 of in 2018 is jouw ervaring zo klein. You might not have an awareness. Je bent je er misschien niet eens bewust van. That you're part of this experience, this line. Dat je deel bent van deze lijn, van deze ervaring. Just like this person didn't realize it then. Net als dat deze persoon het toen ook niet realiseerde. They just thought this was time and chance. Ze dachten, dit is But when you look back, toeval. Maar als je terugkijkt, you see
how their personal experience becomes a prophetic experience. Dan zie je dat hun persoonlijke ervaring een profetische ervaring is. There's a phrase in English. In het Engels is er een It says gezegde. the higher they are, the harder they fall. Zijn gezegde zegt, hoe hoger je komt, hoe harder je valt. Which means the more important you are, when you fall, it's more painful. Met de betekenis hoe belangrijkere functie je hebt. But we all Dat will als je dan fall, or valt, we all will not fall. dan doet het alleen maar meer, des te Whether it's meer a pijn. big fall or a small one. Of het nou een grote val is of een kleine val is. So We zullen allemaal vallen. people don't see the time. Some people do, most people don't. Sommige mensen wel, sommige mensen niet. But in 19, I'm going to say to me, In 2019 it's clear wordt het voor mij duidelijk, the direction in which the French ministry is heading. is de richting van de Franse ministerie voor mij Which duidelijk. means the leadership structure, the direction in which that is heading. De structuur van leiderschap is voor mij duidelijk. Whether or not people are willing to accept or acknowledge what's happening. Of mensen het nu herkennen of erkennen wat er aan de hand is. 4 years later, 4 jaar later I want us to see wil ik ons allemaal laten zien. what was happening back in 19 Wil ik laten zien wat er in 2019 as a gebeurde. theoretical line, Als een theoretische lijn, which is just mathematics, dus gewoon wiskunde. and how it overlays or relates to people's personal experience. En hoe dat samenspeelt met de persoonlijke How God ervaring van mensen. lifts or raises people up and brings them down. En hoe God mensen opricht en ze ook Or weer some people would say we do the damage to ourselves. laat neervallen. Of mensen doen het zichzelf aan. Zoals velen zeggen. So without going into the intricacies of this, We gaan niet in de detail in op deze twee thema's. the test of LGBTQ and women's rights. De test over LHBT en vrouwenrechten. Many of you know what I'm referring to here. In France, you do. Mensen hier aanwezig in Frankrijk weten waar ik naar refereer als ik het hierover heb. You should now be able to look back and say, yes, I can see what happened for what it really was. Je zou nu in staat moeten zijn terug te kijken en te herkennen wat er gebeurd is. And for those of you who were at the School of the Prophets in 2019, and several of you were, En voor zij die in 2019 aanwezig waren op de profetenschool in 2019, en een aantal van jullie die hier aanwezig if waren you daar go toen back aanwezig. in your memory and look over those experiences, En als je dan teruggaat in je gedachten en je bekijkt these are deze not human fights. ervaringen, dan waren dit These geen are not menselijke, interpersonal problems. interpersoonlijke problemen. This is the everlasting gospel doing its work. Dit was en is het eeuwig evangelie dat zijn werk doet. Really human. Maar het ziet er heel menselijk uit. And if you can see that in this story, En als je dat in dit I want you verhaal to see it herkent, with your spouse, with your family members, dan moet je het ook gaan herkennen met betrekking tot je echtgenoot of je familieleden, parents, children, je ouders, je kinderen and your fellow members. en We're je all experiencing the andere leden. tensions of human relationships. We kennen allemaal de spanningen die ontstaan tussen menselijke When you relaties. look back over your life, En als je terugkijkt naar je eigen leven, if you're part of God's kingdom, als je deel bent van Gods koninkrijk, perhaps even if you're not, en zelfs als je dat niet bent, you'll see that your human interactions dan zie je dat jouw interacties have an met mensen element that is supernatural, hebben een element dat is, or we'll frame it in the boven following natuurlijk way, is. the everlasting gospel. Of laat ik het anders zeggen, met betrekking tot het eeuwige evangelie. What happens in 2020 Wat gebeurt er in that shakes the 2020 world? dat de wereld verandert? COVID. COVID. But it's not called COVID
20, it's called what? Het heet niet COVID-20. It's called COVID-19. Het is COVID-19. So I'm not trying to stretch a point, but COVID has an impact and has a relationship to this movement's work. COVID heeft invloed gehad op hoe deze beweging functioneert. Whether it's God doing something positive, of het nu God is die iets positiefs doet, or Satan trying to interfere and damage with the work, or damage the work of this movement. Of dat het Satan is die het werk van deze beweging wil kapotmaken. Both stories are real. Beide verhalen legitimate. Kloppen en zijn legitiem. COVID didn't come in 18 or 20. COVID kwam niet in 2018 en kwam ook niet in 2020. It came in 19. Het kwam in 2019. And it did a work. En het heeft zijn werk gedaan. I leave it to you to figure out which work that it did. En ik laat het even aan u over om uit te maken wat voor werk het heeft gedaan. It's like a coin, or a sword, it's double-edged. It's had its benefits and it's had its real damage that it's done. Het is als een tweesnijdend zwaard. Het heeft een goede kant, het heeft goede dingen teweeggebracht, maar het heeft ook zeker schade aangebracht. So I've marked 20. Ik heb 2020 That's when COVID gemarkeerd. Dat is het moment dat COVID ons werkelijk in zijn grip had met de lockdowns. The ability of this movement to function properly. En in 2020, de lockdowns hebben deze beweging schade aangebracht met betrekking tot het functioneren. En we komen daar eigenlijk nu pas uit. People might have their different dates. Mensen hebben misschien zo hun andere data voor ogen. En als we terugkijken, we'll see, depending on what story, what are good dates or relevant ones and which are not. Als we dan terugkijken, dan zullen we data vinden. Misschien ene wat meer relevanter dan de ander. So someone told me. Iemand heeft mij verteld. That they think. Dat zij denken. That this date that I'm going to put here. Dat deze dag die ik hier nu plaats. The coming out of this movement. Dat het coming out van deze beweging is. Dit is geen wegmarkering op een normale lijn. Begrijp me niet verkeerd. But they've suggested it's May. In mei this year. 2023. And what happened in May this year? Wat is er in mei 2023 gebeurd? Lisa's wedding. I was waiting. De bruiloft van. She was thinking about something else. Elisa en Vadim. So this time period, this 3 years, if I can call it that. In 2023, in mei, in deze periode. Has crippled this movement's ability to move forward, I think. Deze periode voor 2023 mei heeft de beweging haast verlamd gemaakt. En op veel manieren. The development of its organization has been put on hold. De ontwikkeling van de organisatie van deze beweging is gepauzeerd daardoor. Er hebben dingen plaatsgevonden op de achtergrond, kleine dingetjes. Haven't affected our lives in an obvious way. Die ons leven heel erg veranderd hebben. En die ook niet aangekondigd zijn. Maar sinds dat we terugkwamen uit de lockdown. And in-person meetings are beginning. En persoonlijke ontmoetingen weer plaatsvinden. The work of organization is going to begin to regain its importance. Begint het werk van organisatie weer belangrijk te worden. Before I move on, voordat ik verder ga, I want to go back to Terry, the Bible worker. Wil ik naar Terry, de Bijbelwerker gaan, 2018. Because I know my 2 friends there were objecting with this date. Want ik weet dat er 2 vrienden van mij waren die
het niet eens waren met deze datum Title. en de titel. So we just want to add that in what year? In welk jaar? Do you know? Oh, one moment. Let her speak. Go ahead. I think it's 2020. Okay, I'm going to go for 21. Volgens mij is het 2021. En daar wordt ouderling Terry gewijd als ouderling. So I want one more piece of information. Hier nog wat informatie. So we're current up to date with Elder Terry now. Elder Terry is nu bijgewerkt. And she had been doing her work for many years. Zij deed haar werk daarvoor al voor vele jaren. Before she was ordained as a Bible worker and then as an elder. Voordat ze actief was als bijbelwerker en als ouderling. So we went from 3. We gingen dus van 3 personen. We'll leave the United States for the moment. We laten de Verenigde Staten even buiten beschouwing. Africa is a large continent. Afrika is een groot continent. And so in 2018, in 2018 it was decided that Africa would be divided into 2 parts. Is dat werd besloten dat Afrika in 2 delen werd gesplitst. And 𝗏𝗟𝗃 was appointed continental leader for, I'll just say, half of Africa. En ouderling 𝗏𝗟𝗃 werd gewijd, ingezegend als ouderling voor het ene deel van Afrika. So Elder 𝗃𝗶𝗃 had half of Africa and Canada, and 𝗏𝗟𝗃 had the other half of Africa. Ouderling 𝗃𝗶𝗃 had een deel van Afrika en Canada, en ouderling 𝗏𝗟𝗃 het andere deel van Afrika. And the following year in 19 he was ordained as an elder. En dat is uiteindelijk in 2019 dan ook bevestigd met de wijding als ouderling. He did that work for several years. Hij heeft dat voor een aantal jaar gedaan. And then there was a level of reorganization that occurred. Vervolgens is er een reorganisatie heeft er plaatsgevonden. Hij is teruggestapt vanuit die functie. These 3 names, myself, Marco and 𝗃𝗶𝗃. Deze 3 namen, mijn eigen naam van Marco en 𝗃𝗶𝗃. We've spoken about them as elders. We hebben over hen gesproken als ouderlingen. 2016. 2016. But they were also continental leaders at the same time. Maar ze waren ook continentale leiders. Discuss the difference between an elder and a continental. En ik zal het verschil tussen een continentale leider en een ouderling nu even niet bespreken. Maybe in a Q&A or at a different time. Misschien later tijdens een vraag- en antwoordsessie kan ik dat bespreken. So 𝗏𝗟𝗃 was made a continental leader in 18. 𝗏𝗟𝗃 werd een continentale leider in 2019. As an elder in 19. Of 2018 en ingezegend als ouderling in 2019. And I can't remember the date. Ik kan me de precieze datum niet meer goed herinneren. Between 21, I think, and we'll go with 21, 22. Ik kan me de datum niet precies meer herinneren, maar ik denk tussen 2021 en 2022. I'm going to say 2021. Of misschien is het 2020, 2021. He stepped down from that role. Heeft hij zich teruggetrokken uit die rol. And I don't know if you all know. En ik weet niet of iedereen het weet. But Emma is his wife. Emma is zijn vrouw. And she was commissioned to take over. En zij is geordend om dat werk over te nemen. She's now the continental leader for half of Africa. Zij is nu de continentale leider voor de helft van Afrika. We refer to it as East Africa.
We refereren er naar als Oost-Afrika. Has now taken the role from Manjit. Emma heeft deze rol van Manjit overgenomen. To keep you up to date. So that was never publicly announced. Dat is nooit publiekelijk aangekondigd. And that's just been an oversight on my part. En dat is mijn verantwoordelijkheid. So coming back to the story as it relates to France. Terugkomend naar het onderwerp binnen Frankrijk. We've spoken about this journey that 𝗂𝗍𝗏 has gone on and 𝗂𝗓𝗓𝗃𝗃𝗏 has as well. We hebben gesproken over het proces waarin 𝗂𝗍𝗏 en 𝗂𝗓𝗓𝗃𝗏 zich bevonden. And to try to bring this story to a conclusion. En om dit verhaal dan tot een conclusie te brengen. Sometime last year. Ergens vorig jaar. This story about the work of being a continental leader. What their role, what their work is. Het verhaal over de rol en de functie van een continentale leider. Became a topic of conversation again. Werd een onderwerp van gesprek. And the reason why this has coming to the surface. En de reden waarom dit naar de oppervlakte kwam. Is because people in France. Is omdat mensen in Frankrijk. Haven't understood clearly what 𝗂𝗍𝗏's role is. Hebben nooit goed begrepen wat de rol van 𝗂𝗍𝗏 nou precies is. There are people outside of Africa. En er zijn mensen buiten Afrika. Who haven't known what Emma's role is. Die nooit heel erg begrepen hebben wat Emma zijn rol was. And some people don't even know that 𝗂𝗓𝗏𝗏𝗃 currently organizational role. En sommige mensen weten niet eens dat ouderling Manjit op dit moment überhaupt niet functioneert in een bepaalde rol. Take the opportunity this weekend. Ik wil dus dit weekend, dit moment, not only yourselves but the whole movement up to date. Wil ik dat u hier aanwezig, maar ook de hele beweging op de hoogte brengen. En een update geven. Ik denk dat dat goed is om te doen nu. En zeker ook toen ik erop gewezen werd op deze datum van 3 jaar geleden. As we head into 2024. En we op het punt staan 2024 binnen te treden. We hebben een internationale campmeeting komend jaar. Zoals jullie allen wellicht weten. And not only in the United States, in other countries, but particularly in the United States, it's their election year. En in 2024, niet alleen in Amerika, ook in andere landen, maar voornamelijk in Amerika is het verkiezingsjaar. In preparation of all that's coming ahead of us. In voorbereiding op alles wat er te gebeuren staat, dan denk ik dat het belangrijk is dat we allemaal weten wat de structuur van onze organisatie is. Ik wil duidelijk maken dat voor een aantal jaar nu dat 𝗂𝗍𝗏 al voor een aantal jaar de rol als continentale leider heeft gefungeerd als continentale leider voor de Franse wereld. En Emma voor Oost-Afrika. And it's a neglect on my part for not announcing that or bringing it to your attention earlier. En het is mijn schuld in zoverre dat dit niet eerder gedeeld is met u. Neither of those two people have yet been ordained as elders. Beide personen zijn nog niet gewijd als ouderling.
But that's just a matter of time. Maar dat is slechts een zaak van tijd. Just speak about one more. En ik wil nog over één iemand meer hebben. So we had all of these areas, and I've kept on leaving. I keep a point here. I don't know why, but the United States. En ik wil het ook nog hebben over Amerika. So you know that in 2019, 𝗂𝗃𝗃𝗃𝗃𝗃 was made an elder of the United States. We weten dat in 2019 𝗂𝗃𝗃𝗃𝗃 als ouderling werd gewijd. Like Canada, the United States is treated as a continent. Net als Canada wordt Amerika, de Verenigde Staten beschouwd als een continent. En omdat het een groot land is, wordt het op die manier gedaan. Wat we niet officieel verkondigd hebben in de beweging, en dat is wel wat ik nu doe op dit moment, is dat ouderling 𝗂𝗃𝗃𝗃𝗃 ook teruggetreden is als haar rol als ouderling. And we have not yet appointed en we hebben op dit moment niet een vervanger aangewezen. Elder 𝗂𝗃𝗃𝗃𝗃 was on, in the movement we call it sabbatical. Ouderling 𝗂𝗃𝗃𝗃𝗃 is, I think in the world they call it extended sick leave. Heeft een sabbatical genomen of een verlof gekregen binnen de beweging. Ended up being for almost a year. En het duurde haast een jaar. So we'll say the whole of 2022. Bijna het hele jaar 2022. There wasn't an announcement made. Er is niet een officiële afkondiging geweest. Because it wasn't planned that she would be away for that long. Omdat het niet in de planning stond dat ze zo lang weg zou zijn. So we had an acting leader take her place while she was on sick leave or sabbatical. En terwijl zij dus op een sabbatical was, is er iemand anders tijdelijk ingeschoven om die functie en die rol over te nemen. And that person is 𝗂𝗃𝗃𝗃𝗃𝗃. Die persoon was 𝗂𝗃𝗃𝗃𝗃𝗃𝗃. En dat is misschien een persoon die jullie niet kennen. So I'll put her here. Ik schrijf haar naam hierop. I'll put her surname. Because we've got several 𝗂𝗃𝗃s in the movement. Ik schrijf ook even haar achternaam op, omdat we verschillende 𝗂𝗃's in de beweging hebben. And I know most of you aren't familiar with this person. En misschien dat velen van u haar niet kennen. So Elder 𝗂𝗃𝗃𝗃𝗃 was supposed to return back to work at the beginning of this year. Ouderling 𝗂𝗃𝗃𝗃𝗃 was, het was eigenlijk de bedoeling dat zij in het begin van dit jaar terug zou keren al in haar rol. En dat heeft ze ook gedaan. When she took up her role, maar toen zij haar werk weer begon te doen, she began to struggle in her health again. Begon ze weer problemen met haar gezondheid. Met haar gezondheid te krijgen. En daarom heeft ze deze functie neergelegd. We hebben 𝗂𝗃𝗃𝗃𝗃 officieel niet als vervanger nu aangewezen. But for the past, I'll say 18 to 20, we'll say 18 to 24 months. Maar voor de laatste 18 tot 24 maanden is zij de functionerende continentale leider van Amerika. So in summary, samenvattend, during the period of COVID, tijdens de periode van COVID, 2020 tot 2023, organization of this movement, hebben er significante veranderingen plaatsgevonden binnen de structuur van de organisatie van deze beweging. En met betrekking tot de personen en de leiders. 𝗂𝗃𝗃𝗃𝗃𝗃 has had the role of continental leader. 𝗂𝗃𝗃 heeft de rol als continentale leider gehad. Quite some time now. Voor al een aanzienlijke tijd. Emma has taken that role up for quite some time too. Emma fungeert ook al in deze rol voor een aanzienlijke tijd. As has 𝗂𝗃𝗃𝗃𝗃.
En zo ook 𝗂𝗃𝗃𝗃𝗃𝗃. So Emma replaced Manjit. Emma heeft Manjit vervangen. has replaced 𝗃𝗃𝗄𝗃. 𝗂𝗃𝗃 heeft 𝗃𝗃𝗃𝗃 vervangen. This is only a temporary role. Dit is een tijdelijke rol. And 𝗂𝗃𝗃 En 𝗂𝗃𝗃. I don't know what to say the replacement is because there wasn't an individual person before. En 𝗂𝗃𝗃 heeft niet echt iemand vervangen, want er was niet echt een persoon voor die tijd. So that's pretty much what I wanted to share with you today. Dat is eigenlijk hetgeen wat ik wilde delen met u allen vandaag. We've got some time left. We hebben nog wat tijd over. And I want to just leave it open if anybody has questions. Zijn er misschien nog vragen? Dan kan ik die beantwoorden. Eventueel. No questions? Fonctionne. Ah, c'est bon, okay. So I would have a question. Is there now that traveling has started again? For the 3 people that you mentioned, Nu will sinds there be an ordaining? Will there be an ordaining? zullen de mensen die je net genoemd we hebt haven't had formal discussion about this yet. uiteindelijk echt gewijd worden als ouderling? Formeel hebben we dit nog niet besproken. But there's no reason why Emma and I haven't got 𝗂𝗃𝗃's name there, but Emma and 𝗂𝗃 should not be ordained. There's no reason for that not to happen. Er is geen reden waarom dat niet zou gebeuren, dat Emma en 𝗂𝗃 gewijd zullen worden. So it's my hope that it will happen next year. Het is mijn hoop dat dat volgend jaar zal plaatsvinden. 𝗂𝗃𝗃 won't be ordained because it's only an acting role at the moment. 𝗂𝗃𝗃 zal niet in die rol ingewijd worden omdat het een tijdelijke functie is voor haar. This list was people that were ordained. Dit zijn mensen die gewijd zijn, ingezegend. We have other Bible workers. We hebben andere Bijbelwerkers. Throughout the world, several of them. Over de hele wereld, verscheidene. En ik heb niet al hun namen opgeschreven. And we have other ministry leaders whose names are not there either. En andere ministry-leiders, daarvan heb ik hun naam ook niet op het bord staan. Yes. Someone just reminded me. Iemand heeft mij eraan herinnerd. I'm going to take, I'll put it here. Ik schrijf het hierop. We have had 2 other ordinations as elders. We hebben ook nog 2 andere ouderling inzegeningen gehad. Someone will correct me, but I'm going to put 2023. Ik zeg 2023. And you probably don't know these people. Misschien dat je deze namen niet kent. It's Doreen. Het is Gracious. Doreen en Gracious. And they are 2 members, 2 women
From South America. South Africa. Not America, South Africa. 2 vrouwen uit Zuid-Afrika. Thank you for reminding me of that. That was Charity. No, my question. Il n'a pas saisi l'humour. Alors, ma question est, puisque 𝘂𝗍𝗏 aura la casquette d'ancien aujourd'hui, aura la casquette. So, since 𝘂𝗍𝗏 will have the role of continental leader. Nu 𝘂𝗍𝗏 de rol als continentale leider als zodanig fungeert. Alors, elles viennent de me donner une précision là et j'aimerais qu'on me donne une explication concernant un ancien continental. Est-ce que tous les anciens sont continentaux déjà? And they offered me some clarity, but I would like to know if all elders are continental leaders. Ik zou graag willen weten of alle ouderlingen ook continentale leiders zijn. Est-ce que c'est parmi les 3 là? So where are you same level as the 3 names up top? 𝘂𝗍𝗏. Can I rub this off? Sure. So, we have elders in our movement at different levels. We have good elders and bad elders. We hebben binnen onze beweging, depending on how we want to define good, verschillende niveaus van ouderlingen binnen de beweging. We hebben goede, we hebben slechte. Most people in this room, if I can use the term, are ex-Adventist. Ik vermoed dat de meeste mensen in deze ruimte ex-Adventisten zijn, als ik die term zo mag gebruiken. For any length of time. Je bent ongetwijfeld een Adventist geweest, voor hoe lang dan ook. You've passed through the hands of several pastors. Je bent misschien onderdeel geweest van verschillende predikanten. Good pastors and bad ones. En je weet dat het of goede of slechte predikanten ones waren. That take care of you and ones that don't. Mensen die om je gaven, mensen die niet om je gaven. Ones that are good organizers and ones that are completely disorganized. Mensen die georganiseerd zijn, mensen die dat niet zijn. And ones where they put you asleep and ones they really excite you. So we have the same issues in our movement with our elders, because they're not pastors. Dezelfde problemen hebben we binnen onze beweging ook gehad met onze ouderlingen. Before I forget, voordat ik het vergeet, I'm put one more name here. Wil ik nog een naam opschrijven. This is Elder Marshall. Ouderling Marshall. And he's from Zimbabwe and he's in 2018 as well. En ouderling Marshall van Zimbabwe. Ook ouderling geworden in 2018. Someone says that this should be 18 for Wesley and Gabriel. En iemand zegt dat Wesley en Gabriel in 2018 geordineerd zijn. So we have Thabo. Ouderling Thabo. We have Kathy. We hebben Kathy. We have Marco. We hebben Marco. We have Emma. We hebben Emma. We have 𝘂𝗍𝗏. We
We hebben 𝗔𝗀𝗋. And 𝘃𝗃𝗃𝗃𝗃. En 𝘃𝗃𝗃𝗃. So there are 6 continental leaders. Er zijn 6 continentale leiders. And the areas of responsibility are that's not South Africa, that's Southern Africa. Zuidelijk Afrika voor Thabo. And Canada. En Canada. United States. Verenigde Staten. South America. Zuid-Amerika. And Central America. En Centraal-Amerika. I just put Mexico, but there are other countries. So Emma has East Africa. Oost-Afrika voor Emma. I'll put the UK down. Ik schrijf ook het So Verenigd Koninkrijk. Has France. 𝗔𝗀𝗋, Frankrijk. I just put the French-speaking world, if that's the respectful way of saying it. Ik schrijf de Frans sprekende wereld op, om het deze manier op te schrijven. Niet alleen Frankrijk. And Terry has Oceania. En Terry heeft Oceanië, dus, Australië, Nieuw-Zeeland. Basically Australia, Fiji and New Zealand. Ja. And underneath each of these people, en onder deze mensen, depending on their situation and their size, afhankelijk van de situatie en de grootte, they have ministries underneath them. Daaronder staan ministries. So, for instance, for Southern Africa, in Zuidelijk Afrika, there are several countries. Bevinden zich verschillende landen. South Africa, Zimbabwe, Zambia, etc. Zuid-Afrika, Zimbabwe, Zambia, etc. And in each of those localities, they will have a ministry. En in elk van die locaties, van die landen, hebben hun eigen ministry. And depending on the location, they will have a Bible worker and an elder. Afhankelijk van de locatie hebben ze een bijbelwerker en een ouderling. But not in every country. Maar niet in elk land. So I'll just stop there. And allow you to tell me which parts of your question I haven't answered yet. Ik stel je nu de vraag terug. Welk deel van je vraag heb ik nu nog niet beantwoord? So I might not have answered all of it, I think. Misschien heb ik nog niet alles beantwoord. Alors, peut-être que ma question de départ était quelles seraient alors ces fonctions. Est-ce que ces fonctions seront décuplées, doublées, ou bien est-ce qu'il y aurait des délégations, etc. So my question would be, would her missions and work be multiplied? Would it be delegated? Pour 𝗔𝗀𝗋, c'est ça, j'imagine, pour 𝗔𝗀𝗋. Do I need to repeat that? Okay, that's fine. So the simple answer is there's going to be no change of her work. Als het gaat om 𝗔𝗀𝗋 zal geen ander werk gaan verrichten. And her responsibility. Haar verantwoordelijkheid en het werk dat ze zal doen in de toekomst. Than there has been in the past. There's no change. Is gelijk aan het werk en de verantwoordelijkheid die ze had in het verleden. Er is geen verandering. Doing for the last, we'll say 2 years. Alles wat ze heeft gedaan in de afgelopen 2 jaar, tenminste. She'll continue to do. You won't see any change. Zal ze blijven doen. Je zal geen verandering zien. So, I want to give you the opportunity to ask me a further question if I still haven't answered what you want clearly. Ik geef je de mogelijkheid om nog een vraag te stellen, om te kijken of ik niet alles, als ik nog niet alles heb beantwoord. Good? Okay. Het is goed zo. Oké. Go ahead. Moi, j'ai une question par rapport aux consécrations que vous avez parlé de Emma et 𝗔𝗀𝗋. So regarding the ordaining that you talked about for Emma and 𝗔𝗀𝗋. Met betrekking tot het
wijden van 𝗂𝗲𝗴𝗃𝗲 en 𝗔𝗀𝗏. Who takes the decision for that? Is it the continental leaders or Parminder and 𝗏𝗃? Wie neemt die beslissing? Zijn dat de continentale leiders of zijn dat Parminder en 𝗏𝗃? Taking any movement responsibilities. Op dit moment neemt ouderling 𝗏𝗃 geen verantwoordelijke of geen positie in met betrekking binnen de beweging. Maar als ze dat wel zou doen, she would be part of that decision-making process. Maar als ze dat wel zou zijn, dan zou zij ook deel zijn van die beslissing. Because she is on sabbatical. Omdat zij op dit moment ook op een sabbatical which is sick is. Wat betekent meer eigenlijk is dat ze op ziekteverlof is. I presume watched her video. Ik vermoed dat ik hoop dat jullie allemaal de video van haar gezien hebben. Haar getuigenis. I think we all have a realization that she is not well. Ik ga ervan uit dat jullie allemaal beseffen dat het niet goed met haar gaat. En ik heb op dit moment geen duidelijkheid over wanneer zij terug zou keren in haar functie. So, organizational decisions like this, organisatorische beslissingen zoals deze, which have already been delayed for too long, die al erg vertraagd zijn. I don't see the reasonableness in delaying making those decisions any longer. En het lijkt me niet goed om deze nog langer te vertragen en uit te stellen. So that's part 1 of your question. Dus dat is deel 1 van je vraag. Part 2. Deel 2 van je vraag. What may not be visible. Wat misschien niet zichtbaar is. To the members. Voor de leden. But which should be abundantly clear to ministry leaders. Maar wat zeer duidelijk zou moeten zijn voor ministry leiders. Op landniveau. And the continental level. En op continentniveau. Is the way the decision-making process that we have in this movement. Is dat het proces waarin we beslissingen maken in deze beweging. I think I would say has fundamentally changed. Hij is fundamenteel veranderd. Others may say it's just been modified. Anderen zeggen misschien, heeft zich een beetje aangepast. But no major decisions. Maar geen grote beslissingen. And ordaining people to this level is a major decision. En het wijden van mensen op dit niveau is een grote beslissing. No major decision like that. Let me rephrase that. I would not take a decision like that on my own. Zo'n beslissing met zo'n groot gevolg zal ik nooit alleen maken. Zo'n beslissing. Ja, is het antwoord. They would be consulted. Deze mensen, deze ouderlingen, wordt uiteindelijk om raad gevraagd. About the ordination bit. Maar dan hebben we het alleen over het inzegenen. Want al deze 6 mensen have already been working together as a team. Hebben allen al als een team samengewerkt. Closely with each other. Nauw samengewerkt met elkaar. They all understand that they're continental leaders. Ze begrijpen allemaal dat ze continentale leiders zijn. And that dynamic, that structure has been in place for over a year, longer than that. En die structuur is al veel langer. So the only thing that bestaat al veel langer. People would comment on is that they should or should not be ordained. Het enige wat mensen dan zouden kunnen zeggen is of ze wel of niet ingezegend zouden moeten worden. And all the people that I work with are reasonable people. En al de mensen waar ik mee samenwerk zijn hele redelijke mensen. And I don't know how you understand the word reasonable. En ik weet niet in hoeverre u begrijpt wat het woord redelijk betekent. Maar het is een juridische term. Concept. Het is een juridisch concept. And I think it's reasonable. En ik denk dat het redelijk is. That the people that we're speaking about would be ordained. En ik denk dat het redelijk is dat de mensen waar we het nu over gehad hebben daadwerkelijk gewijd en ingezegend worden. I use that in the legal term, not just my opinion. En ik
gebruik het woord redelijk hier in de juridische vormen, niet in de zin van dat het mijn mening is. Whenever we have a disagreement, en als wij het niet met elkaar eens zijn over iets, difference of opinion, of een meningsverschil hebben, we discuss those differences. Dan bespreken wij deze verschillen met elkaar. And if I say 1 year, en als ik 1 jaar all the zeg, decisions that we've made during that 1 year, alle beslissingen die we genomen hebben in dat ene jaar, we have never had a majority decision. Hebben we nooit een beslissing op basis van de meerderheid We've had gehad. unanimous decisions. We hebben altijd unanieme beslissingen genomen. And if people, for those of you who know me, you know that that's my preferred way of operating. En voor de mensen die mij een beetje kennen, weten dat mijn manier van werken is die de voorkeur Very heeft. similar to the EU, I guess. You get one troublemaker. Erg vergelijkbaar met bijvoorbeeld de Europese Unie. And they stop the plans of the other 20 plus countries. Did I answer your question? Good. Tamina? As Tamina's getting her microphone, someone asked me what happened in Iemand heeft mij een May vraag gesteld. 2023. Heeft mij een vraag gesteld. Wat gebeurde er in mei 2023? Who wants to answer? Dat is al beantwoord, toch? Our continental leader, would you like to answer? Good. I'm not sure, but I think it was the first time that Elder Parminder came back in France. Het was in mei 2023 was de eerste keer dat de ouderling Parminder uit lockdown kwam en weer terug was in Frankrijk. I begin traveling and this is my first place that I come to. Het was de maand waarop ik begon met reizen en Frankrijk was de eerste locatie waar ik was. En het was ook niet gepland. It wasn't planned that I was going to come in any meaningful way. Het was niet gepland dat ik zou komen op And it certainly wasn't planned that from that moment my calendar would be full. En het was zeker niet gepland dat vanaf dat moment mijn agenda weer gevuld zou worden. And I would live out of a suitcase again. En ik weer vanuit een koffer zou leven. But something seems to have changed. Maar er is daadwerkelijk zeker iets veranderd. I don't think I'm the only person that feels that. En ik denk niet dat ik de enige persoon ben die dat zo voelt. Oh, Tamina, sorry, I forgot. Een vraag van Tamina. My observation in the past was that organization has happened as it was needed. Wat ik heb gezien in het verleden is dat organisatie heeft plaatsgevonden omdat het nodig was. My question is there a plan for the future? Like, for example, a 5-year plan. Is there any goal where we are heading to? Mijn vraag is er een doel, is er een streven naar waar we over 5 jaar staan met betrekking tot organisatie? So the simple answer to that question is no. Het eenvoudige antwoord daarop is eigenlijk nee. Whenever I teach a subject, wanneer ik spreek over een onderwerp, there are various layers to that subject. Dan zijn er verschillende lagen met betrekking tot dat onderwerp. Are on the surface and some much deeper. Sommige zijn zeer oppervlakkig, sommige zijn veel dieper. Some I talk about immediately at the beginning and some take many classes or many studies, which ends up being many months. En soms kan ik er dus snel iets over zeggen, maar soms duurt dat een aantal presentaties en kan het soms maanden duren. To bring to the surface. Om dingen aan de oppervlakte
te brengen. I know that frustrates people. En ik weet dat mensen soms frustreert. And I'm not here to defend it or justify it. En ik ben hier niet om dat te rechtvaardigen of om dat te verdedigen. You get frustrated with that. En het spijt mij ook dat jullie daar soms gefrustreerd door raken. But let me ask this question. Maar laat me deze vraag beantwoorden. Is there some strategic planning, 2 years, 5 years, 10-year planning, that type of thing? En Tamina had de vraag, is er een soort strategische planning met betrekking tot organisatie over 5 jaar, over 10 jaar? 15 months ago. 15 maanden geleden. Maybe 16. I began to discuss a subject. 16 maanden misschien, begon ik een thema te bespreken. Subject? Welk onderwerp heb ik het dan over? September 22. September 2022. I think. Volgens mij. Okay, so no one said anything, but 𝗂𝗡 said, where are the Levites? Waar zijn de Levieten? Dat was het onderwerp. So, either I deceived everybody or everybody got deceived. Of ik heb iedereen misleid of iedereen werd misleid. Maar iedereen denkt. In 2022. In 2022. I'm talking about Levites. Heb ik het over de Levieten. En ook de Nethinims. What's the real subject that's begun to be discussed back then? Maar wat is het werkelijke thema wat sinds die tijd werd besproken? Want dit is niet de correcte titel. What is the correct title? Wat is de correcte titel? Who are the 144,000? No. Wie zijn de 144.000? Nee, dat is niet de titel. One word answer. It's really simple. Het is 1 woord. Het is heel simpel. No. Nee. Are we wrong? Would it be are we wrong? What began here and is continuing today? Wat begon hier en waar zijn we op dit moment nog steeds mee bezig? Organisatie. This study on the Levites and Nethinims. Deze studie over de Levieten en de Nethinims. Sure, it's about evangelism. Tuurlijk, het gaat over evangelisatie. And the other answers that I got. En de andere antwoorden die ik heb gekregen. But it's about organization. Maar het gaat over organisatie. And this movement en deze beweging has had a misunderstanding heeft niet goed begrepen of its role, of its function. De rol en de functie die het fungeert. And I brought the subject of the Levites to demonstrate that. En ik heb het onderwerp van de Levieten gebruikt om dat te laten zien. There's many layers of prophecy that we have to grapple with. En er zijn verschillende lagen van profetie waar we mee te dealen hebben. The answers that I just got were not wrong answers, they were correct answers. De antwoorden die ik zojuist heb gekregen waren geen verkeerde antwoorden, het waren goede antwoorden. I asked this specific question. Maar ik heb deze specifieke vraag gesteld. 15, 16 months after the subject begins. 15, 16 maanden nadat dit thema begon. I asked it today. Ik vraag het vandaag. To give me a new title. Om het een nieuwe titel te geven. And if you know how I think. En als je een beetje weet hoe ik denk. Don't ask trick questions. Ik stel geen strikvragen. Ik stel gewoon dezelfde vraag telkens opnieuw, maar net een beetje anders. So if I ask 10 questions today, als ik 10 vragen zou stellen vandaag, dan is het antwoord voor elke vraag organisatie. Because I want to show you how organization impacts our lives differently. Ik wil laten zien dat het thema van organisatie ons allemaal beïnvloedt. A theme or a study that stretches months, that all come together with the common thread. Ik wil dat we zien dat al deze thema's die we bespreken in het verleden allemaal een rode draad hebben met betrekking tot organisatie. En komen tot een bepaald punt.
prepare 5 years with like a 5-year plan. Het plannen van organisatie op een manier dat je 5 jaar vooruit kunt kijken. Like most secular companies or organizations can. Net zoals alle seculiere organisaties dat doen. Is because they know their business. Dat is omdat ze weten wat hun markt is. Ze weten wat hun business is. En deze beweging heeft geen flauw idee. En de reden waarom we de Levieten en de Nethinims bespreken, is slechts één klein voorbeeld, of misschien een grote. To demonstrate om te laten zien we actually have a very shallow understanding of end-time prophecy. Dat we een zeer oppervlakkig idee hebben van eindtijdprofetie. Even though we know more about prophecy than any other humans on this planet. Ook al hebben we de meeste inzicht in profetie als geen andere organisatie en mensen op deze planeet. We konden dit thema niet bespreken voor 21. Voor 2021. People would not have believed it. Omdat mensen het niet geloofd zouden hebben. They would say you're fighting against the lines. Je vecht tegen de lijnen, zouden mensen dan gezegd hebben. But once the waymark has happened, maar zodra de wegmarkering voorbij is gegaan, en we bevinden ons in de oogst van de Levieten, then comes the time, dan komt het moment, the opportunity, de mogelijkheid en de kans, for introspection, voor to say, zelfcontrole. We don't understand this line properly. We begrijpen deze lijn waarschijnlijk niet goed. Because in that dispensation things are not happening as we expect them to. Want in de dispensatie waarin we ons nu bevinden, gebeuren de dingen niet zoals we zouden verwachten. And that's a really shallow answer. En dat is een zeer oppervlakkig antwoord. To Tamina's question of why we can't plan ahead. Een antwoord op Tamina's vraag over waarom we niet vooruit kunnen plannen. Because it would be too dangerous to. Omdat ik denk dat het gevaarlijk is om dat te doen. And ideas we hadden plannen en ideeën. To do various projects. Om verschillende projecten te doen en op te zetten. And they were all geared up. En ze werden allemaal op gang gebracht. Set in motion. Ze werden allemaal in beweging gezet. To prepare for thousands of new people to enter the movement. Zodat duizenden mensen de beweging konden binnenkomen. How much money and time we would have wasted if we had done that? Kan je voorstellen hoeveel geld en tijd we hadden geïnvesteerd als we dat gedaan hadden? So that's why I'm cautious about not making long-term plans. Daarom ben ik wat voorzichtig met betrekking tot het plannen op de lange termijn. This structure that we have, deze structuur die we hebben, has been in place since 2016. Is er al sinds 2016. Which is 7, 8 years. Dat is ongeveer 7, 8 jaar. It's changed slightly. Het heeft zich door de tijd heen lichtelijk aangepast. De namen zijn veranderd. We've had some refinement. We hebben hier en daar wat aanpassingen verricht. But the major changes have been at this country level underneath. Maar de grootste veranderingen hebben plaatsgevonden op landelijk niveau. There's been very little change at the top. Op de top is er weinig veranderd. Just want to add one more point. Ik wil nog één ding hier aan toevoegen. I've got 6 continental leaders here. Ik heb 6 continentale leiders hier. And no one's asked me where one of the continents are. En niemand heeft me gevraagd waar. Which one's missing? Niemand heeft me gevraagd waar het continent Europa, het continent van Europa is. Wie is de continentale leider van Europa? You can see it now that it's pointed out. Je kunt het nu zien omdat ik het gezegd heb. That you probably would have missed. So there's Europe. We hebben dus Europa. And it's me. En ik ben de continentale leider daarvan.
I have a part-time job. Ik heb een part-time job. Being continental leader for Europe. Als continentale leider van Europa. En parts of South America. En delen van Zuid-Amerika. So I share some responsibility with Marco. He has some countries and I have some. Ik deel dus mijn verantwoordelijkheid voor een deel met Marco. Marco heeft een aantal landen in Zuid-Amerika en ik ook. So I'm pretty sure that's everything now. Volgens mij heb ik nu alles opgeschreven. All up to date. En iedereen is up to date. We're at time, but I'm happy to field more questions. Yeah, 5 minutes. Nog 5 minuten tijd. So because we are in France, I would like to have maybe clarity between the difference of 𝘂𝗻's and Maurice's role of continental leader and ministry elder. Because now you've clarified 𝘂𝗻's role as a continental leader. Omdat we ons nu in Frankrijk bevinden. I see that it's organization in terms of French-speaking world. Dan hebben we het nu over de organisatie van de Frans sprekende wereld. So what is then Maurice's role? Is it like the elder we knew of in the church, visiting members, etc.? Or is it like 𝘂𝗻? Wat is de rol van Maurice in deze? Or does 𝘂𝗻 have the same role too? Of heeft 𝘂𝗻 dezelfde rol als Maurice? I said a few times in this discussion, in these meetings. In deze discussie heb ik een aantal keer gezegd. That while we have a template or a pattern. Hoewel we, omdat we een bepaald patroon hebben, een bepaalde template hebben. Across all of these regions. Die we hebben uitgerold over al deze regio's. Each locality has its peculiarities. Elke locatie heeft zo zijn eigen eigenaardigheden. So, your question. Jouw vraag is. This country here. Dit land hier. That comes under 𝗿𝗏𝗴𝗃𝗏's continental leadership. Het land hier dat onder ouderling 𝗃𝗏𝗴𝗃𝗏𝗏's continent valt. Is South Africa. Is Zuid-Afrika. And South Africa has how many elders? En hoeveel ouderlingen zijn er in Zuid-Afrika? 2. Good. That was just a test question, if you remembered. Het zijn er 2. Dat was een testvraag. Does anybody remember their names? Weet iemand de namen nog? Good. Doreen and Gracious. Doreen and Gracious. So, Marilyn, I could ask, because it's your question. How would you, I know you don't know these people. Ik weet dat je deze mensen niet kent. Je kent Tabbo misschien ook niet. How would you describe their relationship? Hoe zou je hun relatie met betrekking tot het werk dat ze doen omschrijven? Normally they should work together. The 2 elders, Doreen and Gracious, should report what happened in the ministry to 𝗃𝗏𝗴. Dus Doreen and Gracious. The 2 elders in South Africa are more linked to the community and to the ministry compared to 𝗃𝗏𝗴𝗃𝗏, who doesn't live in the country. Dus Doreen and Gracious als ouderlingen in Zuid-Afrika rapporteren aan de continentale leider 𝗃𝗏𝗴. Thank you for your answer. So, maar hoe zit het dan in Frankrijk, waarin Maurice en 𝘂𝗻 what I think you've said.
elkaar wel goed kennen. The relationship between these elders De relatie tussen deze twee personen is quite well defined. is goed They have gedefinieerd. similar roles. Ze hebben verschillende overeenkomstige elders, because functies. they're on the ground. Deze ouderlingen They work closely with the members. bevinden zich nabij de leden. And they report back to Elder 𝗃𝗶𝗃𝗏. En ze rapporteren terug naar ouderling 𝗃𝗶𝗃𝗏. And 𝗃𝗏𝗃𝗏 then gives them guidance or assistance or instructions. En 𝗃𝗏𝗃𝗏 geeft ze assistentie, They work as a team. hulp. En ze werken als een team samen. They are his ears and his eyes locally. Maar zij zijn hun ogen en oren lokaal. So that's part 1. Dat is And deel 1. Because this is a group of countries. En omdat dit een groep van landen is. They're not identical, but they have similar needs. They're geographically very similar. En omdat ze geografisch zeer gelijkend zijn. They're all on the same continent. Ze bevinden zich allemaal in hetzelfde continent. Whenever decisions or structures or issues, he agrees with South Africa. Met betrekking, wat de beslissingen dan ook zijn met betrekking tot Zuid-Afrika, waar 𝗃𝗏𝗃𝗏 mee akkoord gaat, Zimbabwe. Kan hij vervolgens implementeren in Zimbabwe. Zambia. Of in Zambia. So there can be a level of uniformity across his region. Zodat er een uniformiteit ontstaat in zijn regio. They're not all doing different things in different ways. Ze doen niet allemaal verschillende dingen op verschillende manieren. I think you'd agree that that would be good. So what happens? We've got Africa, that's fine. Dus we spreken hier nu over Afrika. Canada? Maar wat als het dan om Canada gaat? Because he lives in Canada. Want hij woont in Canada. So he's much closer to the people. Daar staat hij veel dichter bij de mensen. Because of his geographical location to the vanwege members, zijn locatie, dus zijn nabijheid tot de leden, de manier waarop hij naar de Canadese ministry rapporteert, will be different to the way he relates to the South African ministry. Is anders dan hij communiceert met de mensen in Zuid-Afrika, de leden daar, de ouderlingen daar. You can see that geography does that. Je ziet dat geografie dat met zich meebrengt. So when it comes to 𝗂𝗃𝗃𝗏, als het dan nu Frankrijk is, en 𝗂𝗃𝗃𝗏𝗏 en Maurice, simplistically, simpel gezegd, it would operate in this fashion. Simpel gezegd functioneert het op dezelfde manier zoals hier. But it's much more akin to 𝗃𝗏𝗃𝗏𝗏 with Canada. Maar het lijkt eigenlijk veel meer op de relatie tussen 𝗃𝗏𝗃𝗏𝗏 en Canada. Of 𝗂𝗃𝗃𝗏𝗏 in the United States. Of 𝗂𝗃𝗃𝗏 en de Verenigde Staten. The added complexity or subtlety to this. De toegevoegde subtiliteit eraan. Ze wonen niet alleen in hetzelfde land. In the same city. Ze leven niet alleen in dezelfde stad. Ze wonen in hetzelfde huis. And it can appear. En het kan er misschien op lijken. Yeah, for those, I took out the just in that they don't just live in the same country, they live in the same house. So theoretically, dus theoretisch gezien, it should all be the same. Zou het allemaal hetzelfde moeten zijn. There should be, Maurice should be dealing with the local members. Maurice handelt. 𝗂𝗃𝗃𝗏𝗏 should say, it's not my business, you do that. Maurice heeft contact met de lokale leden. En Maurice en dan 𝗂𝗏𝗃 doet dat niet en die zegt rapporteer maar naar mij terug. Maar je weet heel goed dat dat natuurlijk niet functioneert op die manier. And it's not the only place that it happens that way. En het is niet de enige plek waar dat op die manier zo gebeurt. Not identical. Het is niet identiek. But for instance, Elder Marco. Maar ouderling Marco bijvoorbeeld. Married. Is getrouwd. Many of you have met his wife. Velen van u hebben zijn vrouw ontmoet. Whose name is. Die 𝗃𝗃𝗃𝗏𝗃𝗏 heet. They work closely. Zij werken nauw samen. I would call them a team. Ik noem ze een team. But she has no organizational responsibility. Ze heeft geen organisatorische
functie. She has no organizational authority. Ze heeft geen autoriteit, organisatorisch gezien. But they share the work together. Maar ze delen hun werk samen. I don't know how you view that. Ik weet niet hoe jullie dat zien. But I view that as a benefit. En ik zie dat als een voordeel. So for me, dus voor mij, the closeness that 𝘂𝗻 and Maurice have, de nabijheid die 𝘂𝗻 en Maurice hebben, positive, not negative. zie ik als iets positiefs en niet als iets negatiefs. Strictly speaking, strikt genomen, 𝘂𝗻 is Maurice's boss. 𝘂𝗻 is Maurice's She has been for a long time. En dat is al voor lange tijd. 20 years, I don't know. 20 jaar? Ik weet het niet. That was a joke, of course. Dat was een grapje as natuurlijk. a continental leader, she has responsibility over him. Als continentaal leider heeft zij verantwoordelijkheid over hem. Together. Maar zo werkt dat niet met hun They've samen. developed a way of working as a team. Ze hebben een manier van werken ontwikkeld, samen als team. Positive, not negative. En dat zie ik als iets positiefs en niet als iets negatiefs. So you might think or say, well, I don't have a clear line of organization. Who am I supposed to speak to? Who is the boss? Je zult misschien kunnen zeggen, ze kunnen suggereren, oké, ja, ik weet niet precies wie ik nu moet aanspreken voor welk onderwerp. I look it differently. Ik zie het anders. I think you're blessed. Jullie zijn gezegend. That you can go to either one. Jullie kunnen naar beide gaan. That you have two minds now dealing with your paying attention to concerns and issues. Dat er twee hoofden en breins zijn die werken aan jullie problemen en thema's. En jullie kunnen allemaal het Bijbelse principe. Twee mensen zijn beter dan één. Is a blessing to each of you and therefore to the movement than something detrimental. Het feit dat ze samenwerken is iets positiefs en niet iets negatiefs. Rather than discuss 𝘂𝗻's role with respect to Maurice. Dus het hebben over de rol van 𝘂𝗻 en de rol van Maurice. Laat ik het nu even andersom doen. Continental or worldwide decisions. Alle continentale of wereldwijde beslissingen. Maurice is never involved in those and is never consulted. Is Maurice nooit wordt Maurice nooit in geraadpleegd. Now, I don't know what their bedroom talk is. Ik weet niet waar zij het over hebben als ze samen zijn in de slaapkamer. Is for all these other people. En dat weet ik ook niet voor die andere mensen. But I'm not naive. Maar ik ben niet naïef. To think that people, married couples, don't talk to one another. They do. Ik ga ervan uit dat getrouwde mensen met elkaar praten. Dat is nu eenmaal zo. So I don't go to these people and say you're forbidden to talk to your spouse. Ik ga niet naar deze mensen toe en zeg het is verboden om tegen jullie echtgenotes te praten. I trust their judgment and their wisdom. Ik vertrouw hun to know what they can say and wijsheid what they cannot say to their spouse. Over wat ze wel en niet kunnen zeggen tegen hun echtgenoot. So Maurice has no involvement at an international worldwide level. Maurice heeft is niet betrokken bij op het internationaal niveau. Maar 𝘂𝗻 heeft besloten. The choice that she has made with Maurice. Is een beslissing die zij samen met Maurice hebben gemaakt. In English they say to get their hands dirty. Om haar handen vies te maken. To get intricately involved in the work of France. She could be like 𝗂𝗶𝗴𝗏. 𝘂𝗻 heeft besloten zich te wijden aan het werk in Frankrijk. En dat kan je vergelijken met 𝗂𝗏, Emma, Terry. That's not my job. You do that, Maurice. Ze zou theoretisch kunnen zeggen dat is niet mijn werk. You do all the visiting. Maurice, jij doet al het bezoeken. En ik do my job. But she chooses not to. And I think everyone's blessed by that. Zij heeft ervoor gekozen om dat ook te doen. Maurice is blessed. En ik denk dat dat een zegen is voor iedereen, voor Maurice blessed by that. en voor alle leden. Just by the concept.
Slechts bij I'm not trying to het promote concept. 𝘂𝗍𝗻 as a great person. I don't mean it that way. Ik wil niet dat ik hier 𝘂𝗍𝗻 nu ophemel. Dat is niet de manier waarop But I think it's a ik wil good gewoon way het of concept. operating. Concept, de manier van werken is een goede manier van werken. When people in high leadership positions as these Waarin mensen in hoge posities, zoals are deze, willing to make the time bereid and the zijn effort om de tijd en de moeite erin te to deal with steken individual members. om met individuele leden te spreken. So 𝘂𝗍𝗻 works with Maurice. She doesn't replace him. 𝘂𝗍𝗻 werkt samen met Maurice national en level. ze vervangt hem At niet. international level, Op een internationaal niveau Maurice is not even in the picture. is Maurice niet in de picture. So I hope that clarifies the situation. Ik hoop dat dat iets aan opheldering geeft. Yeah, good. I think we're running out of time. Volgens mij is de tijd op. Let's close with prayer. Laten we afsluiten met gebed. If you have any questions afterwards, Als je nog vragen hebt, na de hand, either write to me or to 𝘂𝗍𝗻, schrijf me een bericht of 𝘂𝗍𝗻 and I'll try to address them in future studies. en ik zal ze proberen in toekomstige studies te bespreken. Laten we bidden. Dear Lord, Lieve Heer, I want to thank you. ik wil u danken. These two studies today Deze studies have been a blessing to me. zijn een zegen geweest voor mij persoonlijk. Of the great work that you have done. Een bevestiging van het grote werk wat u gedaan hebt. In my life. In mijn leven. The life of my friends. In het leven van mijn vrienden. The life of the members who are here with us today. En de leden die hier vandaag aanwezig zijn met mij. Person and online. Persoonlijk en ook online. As each of us. Zoals in ieder van ons. Gets an awareness. Bewust wordt. Sees our personal role in prophecy. Dat onze persoonlijke rol in de profetie. Our love for you will only strengthen. Onze liefde, de liefde voor u zal daardoor alleen maar sterker worden. Each of us. Ik hoop dat in ieder van ons. Ik hoop dat ik. Can find purpose and meaning in my life. Dat ik een doel kan vinden in mijn leven. In Jesus' name. In Jezus' naam. Amen. Amen.